En dan dit even rieren. Hoi, ik sta hier in een helemaal lege keer. Waarom? Ik zal verhuizen. Ik krijg een oor dak op mijn hoofd. Ik wil deze pluimpraat hebben over hoe het is om een eigen plakje te hebben. Een dak boven die holen, een huisje. Maar in Turkije en Syrië binnen vroeg de aardbevingen een protte mensen die dat nou net hebben. En ik ben. En dat vind ik heel erg. En daarom wil ik graag weten, wat kan ik van deze mensen doen? Deze pluimpraat zie ik uit. Wat kan ik doen om de slachtoffers in Turkije en Syrië te helpen? Wat wist u van de situatie in Turkije en Syrië op dit moment? Nou, er zijn hele volle mensen die lessen onder het puin. En er ben ik hele volle mensen redden. En er ben ik hele volle mensen die het net overleeft. Nou, ik weet wel dat het echt heel moeilijk is voor die mensen die daar wonen. Want al hun spullen zijn weg. Want wat hij zei al je achterlitten matten of verlen? Heel veel. Allemaal kleren, spullen, hun huis. Ja, ik vind het wel zielig. Nou, ik weet dat er heel veel puinhoop is. En familie van mij is daar. En in Syrië en in Turkije. De meesten zitten nu gewoon in een tent. Buiten gewoon op straat. En zou die mensen helpen willen? Ja. En hoe kan dat doen bijvoorbeeld? Misschien een actie starten. Heel veel spullen in verzamelen, dat hebben wij ook wel gedaan. Oude kleren naar ze toe gestuurd of zo. Flessen inzamelen of dingen verkopen. Nou, dan wordt het tijd dat ik maar in actie kom, denk ik. Om een beetje een beeld te schetsen hoe de situatie in Turkije en Syrië nou is. Er zijn al 42.000 mensen deergongen. Er zijn miljoenen mensen zonder huis. Maar gelukkig gaat Giro 444 al wel ongeveer 88 miljoen euro ophellen. Ik heb heel lang nagedacht over wat ik doen kan om geld op te hellen van Giro 555. En de band die zei, flessen ophellen is wel leuk. Maar ze zei ik, dingen verkeerpje. En wat is er nou leuker om te keerpjen dan cupcakes? Dat is heel lekker en ik vind het leuk om te bakken. 200 gram. En dan dit even rieren. En de tolve cupcakes. En ik hier de oven in, 25 minuutjes. De cupcake zit nu in de oven en daarom heb ik nog mooi de tijd om even uit te zieken. Wat gebeurt er als met het yield? Want ik was het yield straks oer naar Giro 555, maar wat gebeurt er dan maar? Hoi Jos! Hey, hallo. Ik ben wel benieuwd waar het geld wat ik ophaal voor Giro 555, waar dat naartoe gaat. Dat wordt verdeeld onder de hulporganisaties die deelnemer zijn van Giro 555. En wat wordt er in dat rampgebied nu met dat geld gedaan dan? Mensen zijn natuurlijk hun huis kwijt, alles is ingestort. Dus tenten of tijdelijke woningen, spullen om warm te blijven, dekens, kacheltjes. Ook diesel, brandstof om die kacheltjes te kunnen laten draaien. Maar ook gewoon dus veel voedsel. Ik hoor bijvoorbeeld van collega's die zeggen van mensen willen graag meel om weer brood te kunnen bakken. Omdat dat gewoon iets is wat men natuurlijk daar gewoon veel eet. Oké, nou dan weet ik genoeg en heel erg bedankt. Heel veel succes en tot de volgende keer. Zo, de cupcakes zijn klaar. Oh, het roept heerlijk. En ze zien er lekker uit. Dan doet het nooit hier om ze te verkeerd. Weet je? We zijn nu bij de vergadering van Chill. En die houden heel veel van cupcakes. En we zijn nu toch bij Omroep Friesland, dus misschien binnen we horen die ik een cupcake keertje willen. Super. Oké. Nou, enjoy.
Station Schenken binnen de skalen leeg en heb ik het yield al teld. En daarom is het tijd voor de conclusie. Kerst wat dwan om de slachtoffers in Syrië en Turkije te helpen. Ja, zeker ken dat. Want ik heb maar het verkeerje van mijn cupcakes wel €76 en 38 cent ophellen. En dat in 1 dag. Het yield maakt ik oer naar Giro 444 en maar dat yield keer je 6 spullen voor de slachtoffers. Vergeet net te liken en te abonneren en dan zie ik je volgende keer weer. Doeg!